Een plakkaat met gezonde school. De Montessori school in Venray is een gezonde school. Tijdens de Koningsspelen reikte wethouder Anne Thiele het vignet Gezonde School uit aan locatieleider Petra Jansen. Hoe word je een gezonde school? Dat ligt eraan voor welke onderdeel je het vignet aanvraagt. Je kunt het voor verschillende onderdelen aanvragen. Onze nieuwe vignet is voor gezonde school voor voeding. Dat wordt je door aandacht te besteden aan een gezonde voeding. Zo hebben we bijvoorbeeld schoolfruit voor alle kinderen. Kinderen trakteren niet als ze jarig zijn. We vieren wel hun verjaardag natuurlijk heel groot, maar niet met tractaties. En als er wat te vieren is, proberen we dat op een gezonde manier te doen. En net als vandaag met de Koningsspelen. Ik zie heel veel fruit op tafel. Valt het ook in de smaak bij de kinderen? Als ik net zag dat bij één tafel, dat bij een groep binnen 10 minuten al het fruit op was, dan valt het in de smaak, denk ik wel, ja. Wat is jouw favoriete groente en fruit? Mijn fruit is aardbei en mijn groente is komkommer. Mijn fruit is appel en mijn groente is komkommer. Fruit aardbei en groente komkommer. Voor mijn fruit vind ik frambozen wel lekker en met groente paprika. Als fruit framboos en als groente broccoli. En waarom aardbei en komkommer? Omdat aardbei is gewoon zo'n zomerse fruit en dat is gewoon lekker om in het zonnetje te eten en komkommer is gewoon lekker. Gezond eten is belangrijk, maar ook goede voorlichting over voeding is van groot belang. Ook daar besteden we aandacht aan natuurlijk in elke groep, elke leeftijd op een ander niveau. Het wordt bespreekbaar gemaakt in de groepen. Maar het is niet alleen waarom eet je het, maar ook doordat we het op school eten, komen kinderen ook in aanraking met soorten fruiten wat ze misschien thuis nog nooit gehad hebben. Het werkt wel vaak zo dat zien eten doet eten. En als de hele groep het eet, dan eet je vaak aan mee. We verplichten helemaal niks. We maken aan ouders kenbaar welk schoolfruit dat er de komende week geleverd wordt. Dan kunnen ouders kiezen, geef ik mijn kind zelf nog fruit mee, ja of nee. Je weet van mijn kind lust geen ananas, dan krijgen ze op die dag een appeltje van thuis mee, dat kan. En genoeg bewegen denk ik hè? Dat ook, maar op een dag als vandaag met de Koningsspelen komt dat zeker aan bod bewegen. Waarom vind jij gezond eten belangrijk? Omdat ik zelf op voetbal zit en vooral vitamine C en dat is goed voor me, zodat ik tenminste vooruit te branden ben in plaats van dat ik dan heel langzaam ren en dat ik amper vol kan houden. Omdat je als je niet zoveel groente eet, dan word je ook een beetje dik omdat je dan veel vet gaat eten. En dan word je steeds wat dikker en dan, ja, dat is niet zo fijn voor sommige mensen. Maar jij sport genoeg zie ik, of niet, met je Italië shirtje? Ja, ik heb op voetbal gezeten en die ga ik ook weer op, dus. Dan blijf je ook gewoon fit en dat is ook gewoon gezond voor je lijf en zo. Dus je bent wel een beetje bewust mee bezig zeg maar, met gezond eten? Ja. Omdat je anders gaatjes krijgt in je tanden en dan anders moet je heel vaak naar de tandarts en dan gaat het weer van je geld af en dan heb je later best wel wat last van. Dus goed poetsen is ook belangrijk? Ja. Ja, want ik zit ook op dansen en dan moet je ook buikspier trainen. En als je dan niks ongezond eet, dan ja, dat is niet goed. Dat is niet zo handig zeg maar. Nee. En heb je vandaag ook al veel groente en fruit gegeten of niet? Ik heb vandaag al heel veel groente en fruit gegeten en de rest van de dagen ook al. Dus, ja. Gaat goed? Ja. Oh. Je hebt een spiesje bij zag ik. Wat zit er allemaal op? Radijs, blauwe bes, ananas en ook een druifje. En wat vind je het lekkerste wat erop zit? Radijs. En waarom? Zeg maar, het is een beetje zuurig of een beetje bitter, maar dat ook weer niet en ik hou wel van bitter. Oh, smakelijk. En omdat het de Koningsspelen zijn, wordt er voldoende gespeeld en gedanst op het schoolplein.